walked right through the door. Now I'm something. Ik ben wakker. Hola. Goedemorgen. Het is altijd goed wakker worden hè. Op Purple Heart van Sofia Carson. Daar heb ik Dancing with the Stars op gedanst in de finale. Ik heb gewonnen. Je ziet, ondanks dat ik mediafiguur van het jaar ben, slaap ik niet eens op bed. Dus ik slaap letterlijk op de vloer. We zijn een 10. Ik heb even in Sint-Truiden gewoond. En nu woon ik terug bij mijn ouders. Dus ik ga mijn roeipak aandoen. En dan voilà, is het 50 minuten roeien, een duurtraining, om een dag goed te starten. Hè. Alright, let's go. Hier is mijn sportkamer, hier roei ik iedere dag. Meer moet dat niet zijn, gewoon een ergometer. Hier heb ik mijn laatste wereldtitel op gewonnen op dit toestel. En dan gaan we dat toestel nog mee naar huis nemen. Ja, vet hè, pronkstuk. Deze week zijn echt hele zware trainingsweken met 2 à 3 trainingen per dag. En echt heel high rock specifiek, want het is nog 100 dagen tot het WK in Stockholm. En dat is sowieso ons grote doel. Maar dus nu eerst een rustigere duurtraining. Ja, ik vind het nog wel tof om zo 's ochtends te trainen. En dan luister ik nu altijd naar motivational speeches. No excuses, get it done. The power of belief. No days off. Kill the boy, let the man be born. Dus het is wel een groot contrast. Ik sta zo op bij Sofia Carson. En nu zo keihard de motivational speech. Sometimes you just gotta go after it and attack. Attack those dreams. Attack their desires. Attack the person that you know you can be, but not this other person that you know you shouldn't be. And that's that lazy individual that resides inside of you right now. Voilà. 4 kilometer gedaan. De opwarming zit erop. En nu het langere stuk, dat is nog ongeveer een 40-tal minuten. Dat we een iets hardere pace doen, maar gewoon een easy chill morning. Je hebt vandaag al meer gesport dan ik op een heel jaar. Ja, dat zeggen wel veel mensen. Zo. Als ik op schoolgebied aankom, dan zeggen die dat ik zot ben. Maar op zich, ik herstel altijd wel heel goed. Zolang ik genoeg slaap. Ja, je hebt een keigoed bed ook, hè. Dat bed doet alles, hè. Dat doet alles, dat is mijn geheim. And hard work is how you get it. You don't give up because it's hard. You don't give up because it's challenging. You don't give up on you. Let the hard work begin. Voilà, 50 minuten gedaan. En terwijl we motivatie moeten houden. Heel veel van die dingen zijn wel van toepassing op mijn leven, denk ik. Voor een dag like vandaag heb ik koolhydraten en eiwitten vooral nodig. Dus ik ga 3 eieren eten, 6 boterham met kippenwit, fruit, skir en een beetje granola. Dat is mijn ontbijt. Ik heb lang alleen gewoond in Sint-Truiden. En nu heb ik een appartement gekocht in Alke, maar momenteel woon ik nog thuis. Maar ik ben niet zoveel thuis. We hebben een vertrekgebied en we zijn s'avonds altijd pas terug. Rond 7, 8 uur of zo. Want ja, ik heb eigenlijk geen tijd voor zo de was en al die dingen en zo, of naar de winkel te gaan of zo. En ook zo een boekhouding en zo is dat wel handig dat mijn ouders mij daarbij helpen en mij steunen. Want topsport en leerkracht en dan zo media, dat is wel veel ook om te combineren, maar het is superleuk hè. Heb je al? Yes. Ik ook. Voilà, mijn tweede thuis, DPG Media. Ja, hier heb ik heel lang gewoond bijna voor Dancing with the Stars. Iedere dag zat ik hier, denk ik 10 of 12 uur per dag. Ik ga wel even mijn kleren veranderen. Want deze is meer allo dingen en ik moet toch wat cooler aan zijn voor in de radiostudio binnen te gaan, niet? Je ziet, ik ben met alles bezig. Hè. Sport, mode, media. Ik vind hier wel echt een heel toffe plek. En ik ken ook iedereen zo, de security man, Bas van de broodjes, de receptioniste. Maar je gaat het zometeen wel zien, ik ben hier kind aan huis. Hallo, Yves. Goedemorgen. Hoe is het? Ja, ik heb nu een vaste camera plugin. Oh, kijk, zie je het? Ongelooflijk, hè, sinds Dancing. Gaat er serieus op vooruit, hè? Ja, niet normaal. Ja, dat is Donken en hij is ook van Limburg. De allereerste dag bij Dancing heeft hij mij hier wegwijs gemaakt in het gebouw. En sindsdien ben ik er nooit meer weggegaan. Dat is echt. Merci om hier zo vroeg te zijn, allebei. Ah, geen enkel probleem.
Ja, ik heb net al een uurtje geroeid. Echt? Ja. Amai, oké, Ja. cool. Ah, hey! Maar godverdomme, het is niet waar, maar de copain. Savannatje. Allemaal goed? Amai, Ja, ik speelt ben al lang content geleden. dat ik je terug zie. Ja, c'est ça, nog altijd. Ziek, hè? Binnenkort ga ik naar Corfu. Ah, echt? Ja. Ik zal nog een keer een souvenirtje Ja, pakken voor ja. je. Kijk, goed, Ja, want nog ik heb vorige keer een souvenir van de ja, bas gehad. een Hercules beeldje. En Ja, wat ik heb u ook iets. Chocolade. Eerst ook wel. Chocolade, Ja, chocolade. het is dat, ja. Chocolade, Bon, het is er ondertussen al terug Ja, afgewerkt, dat ben ik. dus, Ik sta nog altijd keischerp. Ja. Nee. Maar ik ben echt content dat ik je zie. En met dat we dat ook al. dat doen we dan alles. Oké, Met perfect. Femke en alles. Oké, Dus, perfect, kei vele perfect. groetjes van. Trouwens, kijk, goed. een kus van Femke. Ik moest hem u geven. Oké? Ja? Ja, doe maar. Kijk goed, dan gaan we Ja, versieren. Ja, we hebben net eigenlijk al een goed ontbijt gehad, maar het is wel nice dat ik nu al terug bij kan vullen, want er komen nog wel wat harde trainingen aan vandaag. En Bas heeft zo zijn best gedaan, dus dat is nu wel zonde om dat te laten liggen. Hè. Nu heb ik nog warm, maar ik ben... Bart, goedemorgen. Hey, goedemorgen, Hallo. dag Maarten, dag Dorrit. Hey. Hoe gaat het met jou? Ja, supergoed, ik ben blij dat ik er ben. Sport jij dan ook nog voor zo'n ochtendshow? Ja, ik heb net al een uurtje geroeid. Amai, stevig. Ja. Legend. Je bent ook niet alleen gekomen vanochtend. Je hebt een cameraman mee. Wat ben je van plan met die beelden? Hallo. Dat is voor mijn OnlyFans. Oké. Top. Kijk goed. Nee. Ja, ik weet niet of je het nieuws hebt vernomen, maar sinds gisteren is het bekend dat ik een eigen documentaire op VTM Go heb richting het wereldkampioenschap High Rocks. Ja, er dat is zijn nog veel mensen die daar gewoon dood voor moeten gaan. Eerst een docu krijgen. Hè? Dat is waar. Dat is waar. Ja, maar ja. Bij een Hyrox is er ook wel een kans op sterven, natuurlijk. Die is reëel. Maar hoe haalbaar is het nu echt om effectief wereldkampioen te worden? Ja, ik doe het nog helemaal niet zo lang. Dat zijn allemaal tegen atleten die dat al 5 of 10 jaar doen. Oké. Maar het zit ook wel in mij om niet gewoon te zeggen van ik ga voor top 10. Allee, als ik ergens aan meedoen, wil ik direct voor het allerhoogste gaan. En je gelooft ook echt dat het kan. Ik heb al eigenlijk enkele wedstrijden meegedaan. Ik heb die gefinished in 58 minuten. En de wereldtop zit rond 56 minuten. Wat wel nog een serieuze... Chill. chill. 2 minuutjes. Waarom train ik eigenlijk? Ah, chill dagje. Nee, dat komt goed aan, hè. Voilà, We geloven voilà. er ook in, hè. Right, top. Leuk, hè? En nu snel naar school, want de les gaat beginnen. Het is Voorland, de school die begint om 8:55 in plaats van 8:30. Dus daarmee heb ik iets extra tijd voor mijn trainingen. En dan geven we nu les van 9 tot 12:30. Snel op tijd. Het eerste uur heb ik eerstejaars, maar ook een stagiair. En dan vanaf het tweede uur gaan we echt lesgeven. Kijk, als je binnen gaat, je kunt niet missen. Chic, hè? Ja, vanaf nu is meneer Lemmel in Arnhem belangrijk. Vanaf nu niet meer wacht zeggen. Dus dezelfde regels als bij mij gelden en gewoon meedoen zoals altijd. Op TikTok, heb je mij gezegd? Ik ga zelfs kijken. Ja, goeie. Nice. Dat is geen volleybal, hè, ja. Dus goed je hand eronder zetten. Dat was niet zo goed. Zelfs de beste maken fouten, hè. Ja, bijna. Maar de bal ging wel hoger. Oké, wel stil. De eerste 2 lesuren zitten erop. Ik heb nu speeltijd, 10 minuutjes. Dikwijls heb ik die speeltijden nodig om zo te bellen en gemiste oproepen. Want ja, ik heb veel mails en berichten weer. Oké, goed. Maxim, heb je nieuwe schoenen? Chic, ja. En kijk naar de vrije ruimtes. Hop en over. Goed, mannen. Heel goed. Voilà, we zijn hier net bij Sportcentrum Grand Slam, mijn vaste trainingslocatie. Nog een banaantje eten en dan gaan we beginnen aan de High Rocks training. Ja, 1:20, 1:30, vol op patrol. Let's go! Ik kreeg dat superveel doorgestuurd op sociale media. Van ja, waard dat iets voor u? Zeker aan de Container Cup dat ik gewonnen had. Maar ik had altijd zoiets van nee, ik blijf nu bij dat roeien. Maar dan bij het missen van de Spelen dacht ik van ja, nu is het misschien wel het moment om zo een keer een andere prikkel. En dan mijn eerste High Rocks gaan doen in de open categorie in Rotterdam. En direct tweede in 1:05. En toen dacht ik van oh, dat is wel echt iets voor mij misschien. En dan overgestapt direct naar de pro-categorie. En mijn eerste was daar 1:03, 1:04 en direct derde was dat toen in Maastricht. Nu al 3 binnengekomen op 58 minuten. En ik voel me er echt super veel beter in worden en dan ook geplaatst direct voor het wereldkampioenschap. En sinds toen ook een beetje High Rocks ambassadeur geworden en nu geef ik hier ook High Rocks lessen in de Grand Slam en die waren van dag 1 volledig volboekt. Dus allee, je merkt wel dat dat ook in België veel meer begint te leven. Je merkt wel dat er een community begint te komen, dat is wel heel leuk. Oké, 500 meter skiën is na het lopen, zo gaan we het doen.
eigenlijk een typische Hyrox workout. Want Hyrox is 8 kilometer lopen en om de kilometer een heel zware krachtproef. Een slee duwen, een slee trekken, roeien zit erin, ski-urg, burpee broadjumps, een hele zware, wallballs, farmer carries en lunges. Dus dat zijn 8 oefeningen en dat gaan we specifiek trainen vandaag. Hyrox doet je standaard ook in bloot bovenlijf. Want in die zalen is het ook altijd super warm, maar daarlangs is dat ook wel een beetje zo, denk ik. We moeten daar eerlijk in zijn. Ik ga beginnen, muziek opzetten, een goede banger. Alright, het ging wel vrij goed denk ik. Dus nu even toch een beetje losfietsen, een barretje eten en dan gaan we nog 8 keer 800 vlammen op de piste. Ja, wist je trouwens dat ik hier 4 jaar heb gevoetbald bij KVK Tiene? En op dit plein trainen we altijd. Want het is hier wel een toffe omgeving toch, want op die skillerpiste traint bijvoorbeeld Bart Swings altijd, die komt altijd naar hier. Baby, calm down, calm down. En wat denk je, ga je een t-shirt uit doen of niet? Heel warm, hè. Ik ken het. Knokken mag dat niet, hè. Is dat? Mocht je daar niet zonder t-shirt lopen? Maar zoals ik in Tiene woon dan. In Tiene mag dat allemaal, hè. Ik denk dat je hier zelfs zonder broek mag lopen. Dat houden we voor video 2. Dat is beter, ja. Je ziet alleen dat je geen verkoudheid pakt als ik hier passeer, hè. Deze is echt een klote. Ja, en in Hyrox komt je mannen tegen van 70 kilo die supergoed zijn in het lopen, iets minder in de kracht, maar ook mannen gelijk mij van 100 kilo die dan supergoed zijn in de gewichten, maar minder in het lopen. En voor mij is het ding van, ondanks dat ik zoveel weeg, zoveel 100 kilo weeg, supergoed ben in die krachtoefeningen, probeer ik nu mijn lichaam te adapteren, dat ik nu ook in dat lopen goed ben. Want het verleden jaar, deze tijd, woog ik 107 kilo voor het roeien. En nu weeg ik een goede 99. En ik voel dat echt, dat is een ziek groot verschil, die 8 kilo in het lopen. Allee, je moet maar eens een rugzak aan doen van 8 kilo. Dat is echt een zot verschil als je dat moet meezeulen. Dus voilà, ik denk dat mijn ideale gewicht rond de 97, 98 gaat zijn voor in Stockholm te staan. En dan nu echt focussen op dat lopen. Ik ben nu zo genetisch gifted, dus nu moet ik er ook alles uithalen wat erin zit. En dat is denk ik mijn drive. Subiet mag niks mijn rugje toch eens losmaken. Fucking hell, jongen. Maar kunt jij niet met dat ding zo over mijn rug rijden? Nick is een van mijn beste kameraden en die is ook fysio, dus dat komt keigoed uit. En dat is altijd wel tof, want dat is een uurtje dat hij me losmaakt, maar dat is ook gewoon chill babbelen. Dikwijls over de vrouwen. Nu voel ik wel redelijk wat verzeuring opzetten. Voor het einde van de video hebben we ook een primeur. Zoals je ziet. Dit is mijn vriend met masseren. Dat komt niet goed, hè. En het is ook tof dat het altijd een happy ending is. My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me wanna dribble dribble, you know, riding in my Fiat. You really have to see it. 6 feet 2 in a compact, no slack. But luckily the seats go back. I got a knack to relax in my mind, sipping some red wine. Ja, dit was eigenlijk een diepste trainingsdag voor mij. Het is nu 8:15, dus ik ga stilletjes slapen, want morgen moet ik weer vroeg op. Weer een zware trainingsdag. Ja, ik zou zeggen, als je vragen voor mij hebt, dingen die je wilt weten over mij, laat het zeker weten in de comments op VTM of op mijn kanalen. En dan verwerken we dat zeker in de video's. Voilà, ik zou zeggen, stay tuned, want we zijn nog maar net begonnen aan de road naar wereldkampioen. Tot binnen 2 weken. En dan zullen we nu Zullen we de was dan doen, of?